van de dag. We gaan som 19 lezen en markeren wat er belangrijk in is. Mieke heeft 4 liter jam gemaakt. Ze doet de jam in potjes van 1/4 liter. Hoeveel potjes van 1/4 liter heeft zij nodig? Ze maakt 4 liter jam en ze stopt ze in potjes van 1/4 liter. En hoeveel potjes heeft ze dan nodig? Ga ik eventjes 1/4 liter opschrijven. 1/4 deel van een liter. Dat vertelt mij dat als ik een pot of een pan of een maatbeker zou hebben, helemaal vol, is 1 liter. 1/4 liter betekent eigenlijk, vertelt ons dat die hele liter in 4 stukken is verdeeld. En dat 1 van die 4 stukken in zo'n klein potje past. Dit is het potje jam. En daar zou ik dus de jam of 1/4 deel in kunnen. Betekent dat als ik 1 liter heb, ik 4 van die potjes kan vullen. Maar we hebben niet 1 liter jam, we hebben 4 liter jam. Dus kan ik die 4 potjes keer 4 liter, want dat is het aantal liter, en dan weet ik kan 16 potjes vullen. Ga ik terug naar de vraag, hoeveel potjes van 1/4 liter heeft zij dus nodig? Zij heeft 16 potjes nodig. Ga ik dit eventjes gummen. En dan kunnen wij naar vraag 20. Deze 5 appels wegen samen 1024 gram. Hoeveel gram weegt dan 1 appel ongeveer? 5 appels wegen samen 1024 gram. En het woordje ongeveer is erg belangrijk. Dat betekent dat we mogen gaan afronden. Die 1024 gram ga ik afronden naar beneden, naar 1000. Ik weet dat er 5 appels zijn, dus ik deel 1000 door 5. Daar hebben wij een trucje voor als je dit niet gelijk uit je hoofd weet. Ik weet wat 10 delen door 5 is. Dat is 2. En dan plak ik nog eventjes die 2 nullen erachter die ik weg had gehaald. En dan weet ik 200 gram komt eruit. Betekent dat 1 appel ongeveer 200 gram zou wegen. Dan ga ik kijken bij de antwoorden en dan zie ik dat bij B 200 gram staat.